Doopussie. Zo. Goeiedag jongens, dit is Vreeske Ridder. Welkom weerom op Thursday Thoughts. Wel wat ik het hier te gaan. Nou, ik betracht om even een praatje te houden over wat is nou de ideale beginnersmotor. Nou, de ideale beginnersmotor is heel simpel, die bestaat naar. Nou, dat weet toch wel jongens, ik hoop dat je het leuk vond en tot de andere keer, ons zien. Nee, natuurlijk, mijn praatje is een beetje langer. Goed, wat is nou de ideale beginnersmotor? Nou, de ideale beginnersmotor is een beetje afhankelijk van hoe je zelf naar motorrijden jongen. En wat voor motorrijder dat je bent. Ik persoonlijk, ik ga mijn motorrijbewijs hellen op een oud Honda VTR 250. En daar heb ik mijn A2-bewijs op hellen. Maar horen we, daar mocht ik net uit, dat is 25 kilowatt mee. Daarna hel ik mijn volledige A op een Kawasaki ER6R. Oké, dus nou, dat zijn de motors waar ik mijn rijbewijs op hellen ga. Nou, nadat ik mijn A2 hellen ga, heb ik zelf een Honda CB400 gekocht. De stereotype lesmotor eigenlijk. En nou, daar ga ik eigenlijk het rijden op geleerd. Hoi. Nou, daar ben ik altijd heel tevreden over. Die CB400 die weer onverwoestbaar. Hij deed eigenlijk altijd, die weer onverwoestbaar. Dik 30.000 kilometer op rijden. Sinds dat ik hem kocht hier, toen had ik hem voor het dienen. Want ik hel hem in vol. En nu zitten we op dit beestje. In ieder geval. Ik ben onderwijs aan het werk, dus ik dacht ik neem de kans even om de allereerste versie van Thursday Thoughts op te nemen. In ieder geval, de ideale beginnersmotor. Nou, er zijn een aantal dingen die mij in overweging nemen op het moment dat je jouw eerste motor uitziet. Hoeveel vermogen had er, hoeveel cilinders had er en hoeveel cc ongeveer. Ja, cc en vermogen staan een beetje hand in hand. Oké, nou, waarom is het hoeveelheid vermogen? Waarom is dat belangrijk? Nou, je wil natuurlijk net direct op een motor met 300 pk rijden. Omdat een motor met 300 pk ga je als beginner net onder controle. Je kan zeggen wat je wil, maar dat is gewoon de werkelijkheid. Je moet ongeveer, mijn mening is dat je het beste een 12-cilinder met ongeveer 400, 600 cc ongeveer gaan kennen. Nou, waarom is dat? Nou, 400/600 cc had ongeveer had middenmoot aan vermogen. En waarom een 12-cilinder? Nou, een 12-cilinder had de meest lineaire aangifte wat vermogen aangifte betreft. Dus die reageren over het algemeen, het hoeft niet per se, maar reageren over het algemeen heel voorspelbaar op het gas. Nou, en dan is daarna, als je jouw 12-cilinder met een 400 cc uitzocht had, is het alleen maar een kwestie van oké, op wat voor type motor wil ik rijden. Daar zit net zo volle verschil in. Wil ik op een naked rijden, of ook op een stoer rijden, of ook op een sporttoer rijden, of op een allroad. Die bestaan er namelijk ik. In Leidse cilinder in houden. Gewoon dat Transalp bijvoorbeeld. Goed. Mijn onreden, 12-cilinder gewoon. De eerste motor zou eigenlijk het beste een 12-cilinder wezen. Dat is mijn mening daarover. En waarom is dat zo belangrijk? Nou, ik ga ervaring met 1-pitters, ik ga ervaring met 2-pitters. Ik ga namelijk nog een 2-pitter en ik ga 2-pitters gaan. En ik ga ook ervaring met 4-pitters. En over het algemeen nou ja, haar motors al hier een eigen karakteristieken. Aan de hand van hoeveel cilinders dat ze hebben. Een 1-pitter, een 1-cilinder motor, had de neiging om heel leegtoerig te wezen en heel volle kracht te gaan.
op het moment dat je gas jouwt. Wij trooien een beetje het on-uit effect krijgen. Ofwel gas als geen gas. Dat effect krijgt met 1 cilinders. Met als gevolg dat er onvoorspelbaar reageert op het gas. Want dan hoeft maar een licht beetje gas te aan of toen zit wat op de motor. Sorry BMW. Maar in ieder geval, dat is het effect van 1 cilinders. 2 cilinders gaan een beetje, die reageren heel voorspelbaar op het gas. Binnen het algemeen geen raasbakken. Het kan wel. Ja, naar mijn toeren bereik jongen. Die gaat van 0 tot 0 tot ongeveer 8000 liter maar zeggen. Maar ik zou een keer dan brandt er wel goed. Hè? Dan raast er wel aardig. Maar in ieder geval 2 cilinders ben gewoon het meest voorspelbaar. En daarom het meest geschikt om het, naar mijn mening, om het motorrijden op te leren. Dan heb je nog 3 cilinders. En mijn 3 cilinder komt eigenlijk altijd uit op een Triumph. Ik ken geen andere motors die ik 3-pitters meidje. 3-pitters heb ik geen idee van hoe dat werkt. Ik denk een beetje een tussenmode tussen 2 cilinders en 4 cilinders. Maar ik had er echt heel nog geen idee van hoe het 3 cilinder rijdt. Geen flauw benul. Geen ervaring mee. Oké, en dan bloedt oer de 4 cilinders. En waarom is een 4 cilinder net geschikt als beginnersmotor? Nou, ja, net geschikt. Het is net heel de alweer. Een 4 cilinder kan je ik wel rijden op leren. Maar een 4 cilinder had ik een onvoorspelbare vermogen zou geven. Want een 4 cilinder, als je de gas op jouwen, dan gebeurt eerst, als je de gas op jouwen, dan gebeurt er eerst een heel set niks. En dan komt in een soort van powerband, zou je die kennen op de 2-takkers. En dan is er niet eens ik van erop. Dat is dan de reden waarom dat racemotors eigenlijk altijd 4 cilinders winnen. Begin als de brandweer die dingen. Alleen ben wel hoogtoerige blokken. En alleen in het hoogtoerige gebied omtrent jouwen ze hun vermogen al. En dat is ik net gunstig. En daarnaast is het zo met een 4 cilinder. Die vregen er als het weer een soort van om het te rijden. Klinkt heel gek. Maar omdat je daar, voordat je wat vermogen krijgt, altijd hoogtoerig met rijdenmatten. Dat zit al je tussen de eren. Maar dan krijg ik automatisch zin om meer om gas te gaan hingen. Dus 2 cilinder is naar mijn mening, 2 cilinders 400 cc ongeveer is naar mijn mening de beste starter ongeveer. Nou, en dan is het nog afhankelijk, dan ga je nog alle modellen waar ik lang net ervaring voor heb. En daar zoek ik gewoon bij zeggen, kies iets uit wat mooi vindt. Ik had geleerd op een CB400. Dat was mijn eerste motor. CB400 zoek iedereen nu er onreed. Het is al wat nader motorke. Mijn die kwam met zo'n 90. Nou, we zijn al inmiddels 2018, dus het is al wat nader motorke. Maar hij is absoluut 100% onverwoestbaar. Ik kon er met mijn bijna 2 meter en 110 kilo rustig op zitten. De laken erom. Je kon er prachtige bochten mee draaien. Dat is met deze nog wel eens wat oors. Dus onrader. Nou, wat is nog verder rond te rijden? De Honda CB400 is rond te rijden, zoals ik al zei. Je zo'n Nike en tank over een GS400, dat is ik zo'n oude motor. Maar dat van Suzuki. Je zo'n Nike en tank over een Kawasaki ER4N of zo. En je zo'n Nike en tank over een Yamaha. Wat voor model is dat? Een MT-100 zeker. Zodat niet een cilinder is. Ik weet het nou. In ieder geval, als je maar in de gaten houden dat er 2 cilinders zat en ongeveer 400 cc. 400 cc motors houden over het algemeen een compromis tussen vermogen en
hanteerbaarheid, zeg ik het zo maar nemen. Die had net al te veel vermogen, maar wel genoeg om leuk motorrijden te gaan. Nou, en als je dan genoeg vertrouwen voor jezelf krijgt en denken van nou kan ik motorrijden, dan kan het hier weer voor een 1000 cc als meer. Ik had 2 jaar op mijn CB omrijden. Toen had ik deze GS over 100 GS gekocht, dus BMW. Hartstikke blij ben ik ermee. Ik zit net met de Suzy mijn cat en zo. Maar in ieder geval strekking van het verhaal 400 cc 2 cilinders. Dan weer dat mijn praatje, want we zijn in de buurt van de snelweg. En ik had zo'n vermoeden dat we op de snelweg niks meer jaren. Dus ik hoop dat we wat ontvinden. Ik wens je nog een goede dag en ons zien.